Deze video wordt u aangeboden door Regenfibre en Shubi Reizen. Rob, jullie spelen vandaag gelijk met 3-3, maar eigenlijk hadden jullie wel moeten winnen vandaag. Ja, we hadden kunnen winnen. We hebben gewoon tot aan de 2-2, zeg maar, denk ik, dat we het wedstrijd goed speelden, goed onder controle hadden. We hadden wel steeds gevaar met hoge ballen voor de goal. Maar toch, we geven de wedstrijd in 5 minuten weg doordat we 2 keer blijven voetballen achterin. En de bal gewoon niet goed wegwerken. We kunnen gewoon 2 keer wegschieten en dan blijven we voetballen. Ja, dan halen we het in huis. Al zo vaak opgehamerd, maar ja, het is vandaag ons weer gebeurd. Wat vond jij van de eerste helft? De eerste helft. In het begin was eventjes dat hun vooral hoge ballen hadden en kansen. Oh, niet echte kansen. Maar ja, goed, we kwamen toch die eerste 10 minuten goed door, wat we eigenlijk als doel hadden. Daarna kregen we er steeds meer druk, we kregen steeds meer kansen. We hebben een paar hele goede kansen gehad. Niek Davina en Patrick Gerritsen alleen voor de keeper. Dus eigenlijk met de rust is het 1-1. Terwijl we toch wel voor hadden kunnen staan. We hadden echt het gevoel van, nou, dat moet kunnen. Nou, in de tweede helft bleek het ook wel. We waren toch de bovenliggende partij, vond ik. En we maken dan op een goed moment 2-1. Maar ja, daarna komen hun natuurlijk met lange ballen, dat is duidelijk. Maar ja, daar moet je geen risico mee nemen. En dat hebben we wel gedaan. En dan kregen we deksel op de neus. En het is al een wonder dat het weer 3-3 wordt door die strafschop. Want daar had ik eigenlijk al bijna opgegeven. Maar het was, wat dat betreft ben ik wel heel teleurgesteld, moet ik zeggen. Wat had jij de spelers meegegeven voor de tweede helft? Nou ja, dat we proberen juist die bal zo snel mogelijk naar voren te krijgen. Hè, en niet te gaan breien achterin. En zorgen dat we waar hun te kloppen zijn, dat was hun verdediging. Dat we daar de bal kunnen krijgen. En daarmee snelle combinaties de druk erop kunnen houden. Nou ja, dat lukte. Bij die goal bijvoorbeeld was dat weer prima. Maar dat was te weinig. En ook in de fases dat toen het dan 2-1 werd. Ja, dan gaan hun pompen en nog meer grotere kerels naar voren sturen. Ja, dan moet je gewoon elke bal die er is, dat duel moet je aangaan. En dan moet je die bal wegwerken. Nou, Het is moedeloos van te worden als je ziet dat die bal gewoon weggeschoren kan worden. En dat doen ze dan niet. En dan stekken ze nog weer breed en nog een keer weer. Ja, dan ga je eigenlijk voor het voetbal binnen je eigen 16. En ja, die derde goal ook is balverlies in het centrum. Terwijl hij gewoon die bal heeft en weg kan schieten. Ja. En dan is het binnen 4 minuten is de 2 tegendoelpunten. Ja, dan zakt de moed in je schoenen, moet ik zeggen. Maar is dat nou een stuk overschatting van zichzelf dan om te blijven voetballen in die 16? Of is het een instelling? Waar ligt dat aan? Ik heb geen idee. We hebben dat al heel vaak besproken, dat we dat niet willen. Hè, dat natuurlijk moet je combineren en voetballen, maar niet op plekken als het niet hoort. Helemaal niet als die wedstrijd daar op dat moment niet naar vraagt. En op dit moment vroeg de wedstrijd gewoon om kerels die doorpakken en die niet meer blijven voetballen, achterin in ieder geval. Ja, of geen verdedigingsboek, maar als je achterin staat, dan kan ook aanvallen zijn. Ja, dan moet je geen risico meer nemen. En dat hebben we wel weer gedaan. En ja, op een gegeven moment dan word je er moedeloos van, moet ik zeggen. In de 74ste minuut wisselde je 2 keer tegelijk. Grades ging eraf en Patrick Gerritsen ging eraf. En Keuze en Hakim kwamen erin. Wat was jouw intentie daarmee? Nou ja, het was duidelijk dat we steeds meer onder druk zouden komen. Ja, dan gok je toch nog meer op snelheid van die 2. Dat we op de counter eigenlijk dan de 3-1 gaan maken. En dat was op zich denk ik een goede mogelijkheid. Want hun verdediging gaat steeds meer naar voren. Er komt steeds meer ruimte. Nou ja, en Grades en Patrick hebben het goed gedaan. Maar goed, op dat moment is het een goed moment om te wisselen. Om die snelheid van die 2 te gebruiken. Van Hakim en van Cem. Dus dat was een heel bewuste en prima keuze, dacht ik. Maar ja, goed, het helaas gaat achterin afhoud. Ja, Manuel leek een beetje geblesseerd van het veld af te gaan. Wat is er aan de hand? Ja, die had een beetje last van de hamstring. Ja, goed, en op zijn positie is het cruciaal natuurlijk, juist ook van het wegwerken. Dus daar hebben we snel een maatregel genomen. Maar toen was het al 3-2 en gelukkig kregen we dan aan het eind nog een strafschop. Wat wel een terechte strafschop was, denk ik. Ja, goed, dan wordt het gelukkig nog 3-3. Dan heb je een klein beetje, heb je in ieder geval nog een punt gepakt. Maar ja, het gevoel is er niet andersom. Nee. Vandaag heeft Mart Nieuwenhuis voor het eerst gekiept in de hoofdklasse C. Hoe vond je zijn rol vandaag? Nou ja, hij heeft gewoon naar behoren gedaan, denk ik. Ik kan hem weinig fouten betrappen. Vond wel dat hij, ja goed, hij moet natuurlijk even wennen. Nou, eigenlijk heeft hij gewoon goed gedaan, dus we zijn blij met hem. Volgende week, Staphorst. Het zal een zware wedstrijd worden. Ja, nou goed, als je... Ja, dat weet ik niet. Ik heb er nog niet zo over nagedacht. Het was zeker een zware wedstrijd natuurlijk. Staphorst is een goede tegenstander. Maar goed, dat was vandaag ook. En dit was wel een typische tegenstander die erin kleunt en die heel veel oorlog maakt. Ja, daar hadden we gehoopt om dat tegengas te kunnen geven. Maar ja, in fase is dat niet gelukt. Nou, laten we dit maar gewoon snel vergeten. Leerpunten uittrekken en op naar volgende week. Ja, dat doen we zeker. Oké, dankjewel. Deze video werd u aangeboden door Regenfibre en Shubi Reizen.